belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Minister-president Gilma Pik-Pisas deed vanochtend tijdens een persconferentie van de overheid opnieuw een oproep aan de bevolking van Curaçao om zich te laten vaccineren. Hij benadrukte dat verreweg het grootste gedeelte van het aantal COVID-patiënten dat de afgelopen maanden in het ziekenhuis is opgenomen bestaat uit mensen die niet zijn gevaccineerd. Verder benadrukte Pisas dat Curaçao achteraan het lopen is voor wat betreft de totale vaccinatie van de bevolking als we kijken naar landen als Nederland en Amerika. In eerste instantie liep Curaçao voorop, nu lopen we achter, aldus Pisas. Na grondige voorbereiding heeft Curaçao binnenkort ook haar eigen Health App. Op 11 oktober om 11 uur 's ochtends is de app beschikbaar. En daarmee kunnen mensen een digitaal bewijs van vaccinatie met zich meedragen. Dat belangrijk is als ze naar bepaalde bijeenkomsten of plaatsen gaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, heeft een brief gestuurd aan Gilma Pik-Pisas, minister-president en tevens minister van Justitie. McWilliam wil meer weten over de wijze waarop het Openbaar Ministerie burgers van Curaçao vervolgt. Het gaat in haar brief vooral over de girasol- of zonnebloemzaak. Hierbij stonden een lange tijd 4 medewerkers van het Wit-Gele Kruis terecht. Uiteindelijk zei het Openbaar Ministerie dat er geen bewijs is. Volgens McWilliam heeft de zaak grote schade aangebracht bij de personen en ze wil weten hoe dit in de toekomst bij andere mensen kan worden voorkomen. De Refineria di Curaçao, de Curaçao Refinery Utilities en Clash hebben gisteren in een gezamenlijk persbericht laten weten dat ze afzien van verdere arbitrage. Clash was begonnen met een arbitragezaak omdat het niet eens was met de wijze waarop de onderhandelingen met de Refineria di Curaçao werden beëindigd. Clash had lange tijd de intentie om de raffinaderij over te nemen. Dat is uiteindelijk niet gebeurd. Nu laten de partijen weten dat ze de arbitragezaak beëindigen zonder dat er iemand kosten moet betalen. Op Curaçao vinden de laatste tijd veel verkeerscontroles plaats. Gisteren gebeurde dat onder meer op de Schottegatweg Noord. De Extra schrijft er vandaag over. Veel automobilisten werden aan de kant gehaald en sommigen hadden hun autopapieren niet op orde of moesten hun getint glas weghalen omdat het te donker is volgens de huidige regels. Volgens de Extra zal er de komende tijd meer gecontroleerd worden in het verkeer. In Bandabau, in de buurt van Flip, heeft de politie gisteren 4 ongedocumenteerde personen aangehouden. Het gaat naar alle waarschijnlijkheid om illegaal op Curaçao verblijvende Venezolanen. Een van de mannen, een 36-jarige Venezolaan, had ook een wapen bij zich, zo stelt de politie. Alle 4 zijn gearresteerd en zullen op termijn terug naar Venezuela worden gestuurd.
Bij komende parlementsverkiezingen in een van de 4 landen van het Koninkrijk zouden parlementariërs van andere landen aanwezig moeten kunnen zijn als verkiezingswaarnemer. Dat is een plan dat het Interparlementair Koninkrijksoverleg onlangs naar voren heeft gebracht. Staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Raymond Knops schreef gisteren in een brief aan het parlement dat hij zich kan vinden in dat plan. Volgens hem versterkt het daarmee de vrije en eerlijke verkiezingen in de 4 landen van het Koninkrijk. Het parlement van Curaçao moet nog een positie innemen over dit plan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.